In Inglaterra arrestadas 6 pessoas que sospecham de fixamento de jogo de futebol. Assim, a National Crime Agency ha informado AWE. Aunque o regulamento de jogo está de divisão mais abaixo, toch é castan de apuesta a lá duro. A lograr arrestar 3 futbolistas e também ex-jogador de Premier League. E o equipo feminino de voleibol de Suriname está ganhando de 3 jogos também. A combinação YMC Povo sob cancha com a intenção para mandar a dama de Suriname cashback com derrota. Pero o Suriname não estava bom, motivado, jogando bom. Está ganhando primeiro 2 sets, 25-21 e 25-18. De 3 sets, a dama de Aruba estava atrás, mas está reaccionando a parte final para ganhar de 3 sets, 25-23. Assim, a força de 4 sets. Onde o Suriname estava bravo e ganha 7, 25-13. Assim, toch, a combinação para o YMC está logo aqui, set voor de Bluebirds. Het niveau, de eerste wedstrijd was ja, toch wel ons eerste klasse niveau. De tweede wedstrijd was toch wel een beetje pittiger. Dus we gaan toch voor het beste. In Suriname is het niveau van de volleybal hoger dan Aruba? Ja, toch wel. Dus wat ik tot nu toe heb gehad als tegenstanders, zitten we toch wel een beetje hoger. Ja? Er is veel motivatie om volleybal daar in Suriname te spelen? En de meisjes en jongens? Ja, we hebben heel wat teams. We hebben de eerste klasse, de hoofdklasse, we hebben de jongensjeugd, meisjesjeugd. We hebben een aantal klasses. En dat is toch wel genoeg animo in Suriname. Ja, zo is veel interesse daar. Ja, zeker. Zeker in de dames ook en de jongens? De dames en de jongens, ja. Heren. Na nível de seleção, Suriname está sendo bom papel in Caribe. Ja, onze selectie heeft dus de WK-kwalificatie bij de heren. Op de eerste plaats zijn ze geëindigd en ze gaan nu naar de volgende ronde. De dames op de derde plaats. Dus we doen toch wel aardig mee in het Caribisch gebied. Nog meer werken? Jullie zijn tevreden daar met alles? Nog niet tevreden, kan altijd beter, maar we zijn niet op de laatste plaats om het zo te zeggen.